Heb je nou René ingeruild voor 2 andere mannen? Nee, dit zijn eigenlijk mijn beste vrienden en ze kunnen onwijs goed zingen. En ze hebben dit voor mij gedaan vandaag. Ik dacht, ik moet iets alleen, we moeten er iets van maken. En zij zeiden ja, omdat ze van me houden. Volmondig. Volgens mij kennen we ze normaal gesproken van lederhozen en een beetje Alpenrepertoire. Exactly. Die high nose bedoel je, hè? Ja, jongens, wat is nou zo leuk om met Brigitte te samenwerken? Ja. Nou, wij zingen al 20 jaar samen. Ja. Dus we voelen elkaar naadloos aan. Dus dat maakt het heel leuk. En we hebben heel veel lol. En dat is natuurlijk een van de belangrijkste elementen als je op toneel staat. Lol en goed zingen. En het ziet er dan ook nog mooi uit. Het is leuk. En dan huppel ik er een beetje achteraan. Nou, dat is enig. En dit doen we dan gewoon erbij. Ja, want wat is nou belangrijker? De lol in het vak of de roem? Nou, ik denk wel de lol gewoon. Het is belangrijk dat je plezier hebt in datgene wat je doet. En dan komt de rest vanzelf. Zeker de lol. Als het niet leuk is, waarom? Nee, het moet echt leuk zijn, gezellig. Nee, zeker. En het moet ook goed. Maar het moet vooral heel gezellig zijn en leuk. Je ziet toch heel veel collega's die eigenlijk alles op alles zetten om maar heel bekend te worden. Ja, soms ten koste van die lol. Ja, nee, daar ben ik te oud voor. Dat doe ik niet meer aan. Nee, ik wil het gewoon heel leuk hebben. En lekker zingen met talentvolle mannen, mensen. En dat is fijn.